De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u Christus. Op zekere dag verliet Jezus zijn huis en ging aan de oever van het meer zitten. Toen verzamelde zich bij hem een menigte zo talrijk, dat hij in een boot moest stappen om daar plaats te nemen, terwijl de hele menigte langs het strand bleef staan. Hij sprak tot hen over vele dingen in gelijkenissen. Eens, zo begon hij, ging een zaaier uit om te zaaien. Bij het zaaien viel een gedeelte op de weg en de vogels kwamen het opeten. Een ander gedeelte viel op de rotsachtige plekken, waar het niet veel aarde had. Het schoot snel op, omdat het in ondiepe grond lag. Toen de zon was opgekomen, kreeg het te lijden van de hitte, zodat het verdorde bij gebrek aan wortel. Weer een ander gedeelte viel onder de distels, en deze schoten op, zodat het verstikte. Een ander gedeelte tenslotte viel op goede grond en leverde vrucht op, deels 100, deels 60, deels 30-voudig. Wie oren heeft, hij luisteren. Zijn leerlingen kwamen hem vragen: waarom spreekt gij tot hen in gelijkenissen? Hij gaf hun ten antwoord: aan u is het gegeven de geheimen van het rijk der hemelen te kennen, maar aan hen is het niet gegeven. Aan wie heeft, zal gegeven worden en wel in overvloed. Maar wie niet heeft, hem zal nog ontnomen worden, zelfs wat hij heeft. Als ik tot hen spreek in gelijkenissen, dan is het omdat zij, ofschoon zij ogen hebben, niet zien. En ofschoon zij oren hebben, niet horen of begrijpen. Zo wordt in hen de profetie van Jesaja vervuld, die aldus luidt: met uw oren zult gij luisteren en toch niet verstaan. Met uw ogen zult gij kijken en toch niet zien. Want verhard is het hart van dit volk. Met hun oren luisteren ze slecht en hun ogen doen zij dicht, uit vrees dat zij zouden zien met hun ogen, met hun oren zouden horen, met hun hart zouden verstaan, zich zouden bekeren en ik hen zou genezen. Maar gelukkig uw ogen, omdat zij zien, en uw oren, omdat zij horen. Want voorwaar ik zeg u, vele profeten en rechtvaardigen hebben verlangd te zien wat gij ziet, maar zij hebben het niet gezien. En te horen wat gij hoort, maar zij hebben het niet gehoord. Gij dan luistert naar de gelijkenis van de zaaier. Zo dikwijls iemand het woord van het koninkrijk wel hoort, maar niet begrijpt, komt de boze en rooft weg wat gezaaid ligt in zijn hart. Dat is hij die op de weg gezaaid is. Die op rotsachtige plekken werd gezaaid, is hij die het woord hoort en het terstond met blijdschap opneemt. Maar hij heeft geen wortel geschoten, hij leeft bij het ogenblik. En als hij omwille van het woord onderdrukt wordt of vervolgd wordt, komt hij onmiddellijk ten val. Die gezaaid werd tussen distels, is hij die het woord wel hoort, maar dit wordt door de zorgen van de wereld en de begoocheling van de rijkdom verstikt, en zo blijft het zonder vrucht. Maar die in goede aarde werd gezaaid, is hij die het woord hoort en begrijpt, en daarom vrucht draagt. Bij de een is de opbrengst 100-voudig, bij een ander 60-voudig en bij een ander 30-voudig. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Jezus leeft in een land waar buiten de vissers ook vele boeren wonen die de grond en de aarde bewerken en ook bezaaien. Maar het zaad wordt zo wild weggestrooid dat het overal terechtkomt, op de weg, op rotsachtige plekken en onder distels en doornen.
En een klein gedeelte komt terecht op goede, vruchtbare grond. De grond staat voor ons hart, voor de manier waarop wij het woord Gods opnemen in ons en het uitdragen. Het ligt niet vast van tevoren hoe wij daarmee omgaan, of wij tot de weg behoren of de rotsachtige plekken. Het is vooral de manier waarop we met ons hart luisteren naar het woord Gods en het uitdragen en het vrucht laten dragen in ons leven. Mogen wij die genade ontvangen. Amen.